Hey doe! Ja, hier mijn eerste betiet. Ik zit midden in een spannend boek. De kampioenen van de FC-top. Het gaat over een famke dat op voetbal wil, maar hij vindt het maar niet. Maar het gaat ook over David. Dat is een heel groot voetbaltalent. Maar hij had het net makkelijk mee, want oorjongens die loeren op zijn plak in het elftal. Maar je mag het zelf maar lezen, want het is nou eerst tijd voor... Check! Ja, het is Bennenboekenweekend. En deze keer is het thema sport. Aanzien je hem 3 verschillende squallen die het op sportieve wijze beziek je om in het kinderboek of records te komen. En leidt een lied uit dat snit net alleen nog ontsteert als sportief bezig bent, maar echt als het bang bent. En krijgen ze op de Prins Constantijn squallen tips om te gaan met angst voor hoen. En breekt mij voor dat angst uit als ik denk aan onze rubriek natuurlijk. Maar gelukkig is het nou eerst tijd voor het nice. Hij had nou alle grote kampioenschappen won. Turner Epke Zonderland. Dit weekend werd hij wereldkampioen op een rekstok. Hij wie al Europees en Olympisch kampioen en al 2 keer tweede worden bij het wereldkampioenschap. En nou dus eerst. Koolman, ja, en ja, kan hij doorgaan? Met kracht gaat hij door, jawel, hij gaat door. Hij moet gaan vliegen, de Flying Dutch, we moeten hoog, dubbel salto, dubbel schroef. En hij staat weer, hij staat weer. Epke is heel blij met zijn titel. Nou er alles woon had, zou er ook wel stapje kennen met turnen. Maar dat prakkeseert er dan het oor. Dit maakt het eigenlijk alleen maar makkelijker. Dit houdt heel veel motivatie om terug te gaan. En de Wies is nog steeds op het hoogste niveau meedoen. Er is een soort stille jermoede in ons land. Jermoede dus die net te sjen is. Want mensen skam je ervoor en waren er dus net voor u te komen. Om er omdenken van te vregen rennen deze 2 mannen van Expeditie Geluk 1600 kilometer terug ons land. Alle dagen rennen ze tussen de 25 en 30 kilometer. Verleden weken ronden ze 5 dagen terug Friesland. Uiteindelijk doen we het voor die 400.000 kinderen die onze hulp gewoon keihard nodig hebben. En dat is ook gewoon een reminder elke keer als je aan het lopen bent. Als je het zelf zwaar hebt, dan denk je van ja, hier doen we het voor. Dus dat houdt je ook op de been. In Nederland leef je haast 400.000 baan in jermoede. En dat is een hele protte. In die gezin is net genoeg geld om het huis te verwarmen, naar je klein te keerpjen of om elk uur op vakantie te gaan. In Theater de Harmonie in Ljouwert weer vorige week een groot Bennenboekenweekenfeest. Want de Bennenboekenweeken is weer van start gaan. Het thema dit jaar is sport. En dus watervoetballen. Ook weer er een dance battle dat verschillende squallen in Ljouwert om meedoen. Vanzelfs koest ik sminkt worden. En voor de allernietskes weer er een vingertheater. De Bennenboekenweekend wordt het nog ontmooi 13 oktober. Hoho, dat weer leuk in Harmonie. Trouwens, basisschool De Sprong uit Lauwert scoorde de eerste prijs in de dance battle. Lokwenske. Maar, dan koest ik scoren bij Jack. En zitten jullie ook op sport, of niet? Ja. Wat voor sport zitten jullie? Voetbal. Allemaal? Nee. Judo? Voetbal? Voetbal. Oké. En wat vind jij zo leuk aan judo? Dat je kinderen kan voeren en zo. Dat je kinderen kan vloeren? Oké, vet. Wat vinden we nou belangrijker? Winnen of plezier maken met sporten? Plezier. Ja, dat vind ik ook. Dat vind ik ook echt. Oké, mannen. Ook wel om het winnen. Het moet ook wel met winnen gaan. Ja, dat vind ik ook wel. Oké, jongens, tik hem aan. Hey, Rix en Madara, doen jullie ook een sport? Ja. En wat doe je voor sport? Tennis, kaatsen, schaatsen. Niet liegen, hè? Nee, ik lieg niet. Oké. En Madara, wat doe jij voor sport? Nou, ik ga misschien op voetbal. Misschien op voetbal. En wat vind jij nou echt een leuke sport, Rix? Welke vind je het leukst? Kaatsen. Kaatsen? Ja. Kun je dat goed? Ja, heel erg. En heb je al eens wat gewonnen? Ja, heel vaak. En wat vind je dan het allerbelangrijkste? Vind je het nou belangrijk dat je wint of dat je plezier maakt? Dat ik plezier maak. Welke sport doen jullie? Voetbal. Voetbal met z'n allen. Golf.
golf. Zit jij op golf? Ja, Goh, hoe oud ben je dan? 10. 10, en hoe is het om als 10-jarige jongen op golf te zitten? Nou, het voelt heel normaal. En hole-in-one? Dat is nog niet afgekomen. Oh, shit. Man. Maar wat is zo leuk aan golf? Nou, je verwacht gewoon niet hoe leuk het kan zijn. Want je moet heel veel rekening houden met alles. Er zijn heel veel regels waar je aan moet houden. Oké. Dus soms kan het ook wel leuk zijn. Wat vind je nou zo tof aan voetbal? Nou, het is leuk en je kan er iets mee winnen. Ja, wat vind je belangrijker? Winnen of plezier? Plezier. Ja, vind ik ook. En jij, Madara, wanneer ga je, denk je, beginnen met voetballen? Nou, ik doe nu al proeflessen, dus ja, ik moet nog kijken wanneer ik ook ga. Oké. Nou, dat vind ik heel goed. Het is wel goed om te sporten natuurlijk. Toch, Rikst? Ja. Oké. Dus we zeggen gewoon, alle kinderen van Jack die moeten sporten, toch? Ja. Oké dan. Ja, dat voelt mij dus echt op. Dat zij volop van je willen wichtiger vinden in de sport als winnen. Maar eerlijk is eerlijk. Als je nooit winnen, dan je de aardigheid er toch ook wel een beetje aan. Aanzien joggen we verschillende squallen uit Noord-Burgum, uit Reitsum en uit Oudebeeld-Ziel die met 20 oren squallen meedogen om de Freds squallenbattle. Maar willen als geen willen, ze willen zeker winnen. Deze man neemt haar zelfs Freds. Het binnen Frederik Simon Hospes, Johannes Hospes en Patrick de Vries. Maar wij zijn een muziek- en theaterbedrijf. Wij gaan er langs komen, kom op school en door een voorstelling maar ben en vooral heel actief maar ben. Dat vinden wij heel erg leuk om te doen. En dat ben ik. Dus dat doen wij. Ze reizen je squallenbedel in verband met de Bennenboekenweek. Die gaat het hier over sport. Maar de klassen doen wedstrijdjes en de klassen die dat het beste doen komen in het Freds kinderboek of records. De eerste squalle is CBS Emanuel in Noordburg. Wij gaan hier niet in jouw groepen deel. Dus je moet een netjes stapel maken en zo heeg mogelijk. Zullen we dat even oefenen? Ga maar in een rij staan, op deze lijn. Er binnen 4 wedstrijdjes. Eén daarvan is boeksteren. Moet je staan? Ja. Hij moet staan. Oké, dan geef ik meer terug. En hoe heeg is de stapelboeken van een Noordburgers win? 63! Van Noordburgum ging Fredsman naar de Vlierterpen in Reitsum. Daar had ze de wedstrijdjes binnen van, want het ruint intussen. 5, 4, 3, 2, 1, start! Ja! Kom op, kom op! Kom op, go, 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 go! Zet op! Sneller! Heen! Kom op! Go, go, go! Heen! Heen! We moeten net omvallen heen. 3, 2, 1, stop! Kom, stier op 1 meter 63. Ben je hem daar ook heen? Ja! Ja, je bent er ook heen! Ja! 92! De band van de Vlierterpen zwaaien Freds enthousiast uit als hij weer verder gaat. Op naar de korenaar in Oudebeeld-Ziel. Daar willen ze zo graag winnen dat ze oefenen gaan. We gingen met onze eigen boeken in de boekenkast. En die gingen we gewoon helemaal leeg halen en hadden we allemaal boeken bij. En toen hadden we dat opstapeld. Ja, we moesten hem wel in de teugen houden. Want hij had hem verkeerd opstapeld, dus toen ging hij helemaal scheef. Dus hadden we het geluk dat we wel bleef staan. Hij kantelt. Pas op. Voor je weten wat er aanstaan wordt, zorg dan op www.nl. Hey, doe je dat nou? Houd op, Freds! Oh, die had het werken, maar ze had er al zwitten. Halid! Halid! Hallo, Reinoud. Hé? Ik wil bang als me niet meer nodig is. Ja, ik roek het. Wat? Angstzwit. Ja. Hé, maar dat kan wel. Angstzwit, dat kist echt roken. Stik dat even voor die... Oké, check it.
Toch ik. Tot za, check it. Angst, bang wezen. Het jouw geen fijn gevoel. Hast je ook wel eens bang geweest voor onwaar of spoeken? Een protte ben bang voor hoen. En dat komt omdat ben soms onverwachte bewegingsmaatje of loopmaatje die de hoen uitdagen. Zoals gillen of maar de jerms in de loft slaan of heel het voortdraven. Dan haast dus een kans dat de hoen die biedt. Wielst die luie lobbers, de zal leer uit joh. Een hoen. Dat is echt een levensgevaarlijk beest. Hij kan grommen om spookbenauwd van te worden. Hij kan allermachtigst het blaffen. Springt bij die op. Blikt met zijn tosken. Gaat als een wilde tekeer. En kan bieten. Bieten? Nou ja, haast alle honden binnen een superleven beesten verzels. Des maar boetsje, dravenkist, aaien en doensje. Dat dacht Alexander thuis ook maar zijn hoen. Hij kan echt dansen en gaat hij zo met zijn pootjes, 2 pootjes zo zitten doen. En dat vind ik wel grappig. En dan zeggen we zit en dan gaat hij zo. Dus we laten hem gewoon soms als we dat eten over laten, geven we het wel. Maar dags ben er altijd een soort mensen bang voor hoen. En het gaat ook wel eens mis. De wut worden in een bietentroon. Als je nagaat dat er in Nederland ongeveer 150.000 bijtincidenten zijn, komt neer op 400 bijtincidenten per dag. En daarom jouw deze vrouw Caroline Verhoeven de snuffelcolleges op school. Om ben te leren goed om te gaan met honden, zodat ze minder gauw bieten worden. Want bieten worden, dat is echt net leuk. Dat weet Charissa maar al te goed. Nou, we deden 10 tellen in de rimboe en toen sprong er in één keer een hond over het hekje heen. En toen wou die op mij afkomen rennen en dat gebeurde ook. En toen wou ik wegrennen, maar hij beet mij en toen bleef ik stilstaan. Alleen toen beet hij me, omdat hij niet tam en zo was. Meestal gaat het mis omdat wij, meesken, net altijd goed begrijpen hoe we met een hond omgaan moeten. Als een hond die net goed kent, kan het denken dat het een gevaar voor hem is. Dan reageert het terug te grommen of te blaffen. Dreigen van ik vind het niet leuk. En dat begint bij de meeste honden wegkijken of gaan hijgen. Vaak zijn het signalen die niet opgepakt worden door het kind, omdat hij het niet kan interpreteren. Op de Prins Constantijnskwalle in Ljouwert krijgen ze het les van Caroline Verhoeven. Ze leert Ben hoe een hond naar meisjes sjocht. En wat je dus dwaan kennen om een hond op zijn gemak te stellen. Eens is het helemaal net ingewikkeld. Maar een paar eenvoudige tips kan elk met een hond omgaan. Als een hond op die aandraven komt, blijf dan stilstaan maar de jerms niet onder. Als die hand omheen dost, denkt de hond dat het gevaarlijk is. Maar met de jerms del viel de hond hem een stuk noffelijker. Sjocht de hond net de jocht in de egen, maar een beetje bij hem langs. Een goed idee is om begelijks naar de stut te zien. Dan weet de hond dat ze hem wel in de gaten hast, maar dat is net gevaarlijk is. Als een hond bij die haan komt, loopt hij dan net wild weerom, maar maakt je een voest en houdt hem stil. Laat de hond rustig snuffelje of slikje. Hij docht verder niet. Als het een vreemde hond aaien was, vreet je dan altijd eerst aan de eigenaar of dat wel mag. En als het hem aast, docht het dan in zijn hals. Net maar de platte haan boppen op de holle. Dan kan de hond net goed zien wat dorst en wordt erbij. De ben op de Constantijnskwalle doch het goed en de hond had het nooit zin. En dat is precies de bedoeling, want dan is de hond ommers een prachtig beest. Heel leuk. Als je wel een tamme hond hebt of gewoon een speelshond, maakt het uit. Misschien ook wat van Charissa? Misschien later wel. Maar nu niet? Dat kan niet, want we hebben een papegaai. Haha, Charissa. Papegaai is echt leuk. Maar had er recreëerde knibbels. Dit is de Mexicaanse roodknievogelspin. En die komt dus voor in Mexico. Dus hoeft net bang te wezen dat ze niet tegenkomt. Het is een vrij reistige spin. Ik heb me wel zien, die beweegt amper.
Maar ja, even voor de duidelijkheid. Dit is een vervuiling, ja. Dus achter me, dat is de echte. Die is net gevaarlijk voor de mens, maar hij is wel gevaarlijk voor zijn prooidier natuurlijk. Wat er normaal vangt, dat zijn lietse moeskes, kikkers zelfs ik nog. En volle insecten, dus met name springhaan of krekeltjes. Die moeten bang voor hem wezen, maar wie hoeven niet bang voor hem te wezen. Laat een spin vervellen, dat is belangrijk natuurlijk, want ja, ze groeien. En omdat ze groeien is het belangrijk om uit hun vel te springen, want hun vel is heel stug en heel hard. Dat ze dus net mee groeien kunnen. Dus ze moeten eigenlijk uit hun vel springen, zodat ze weer verder groeien kunnen. De vogelspin had 8 poten. Nou, dat is net een hele vreemd natuurlijk voor een spin, maar hier had ik 8 egen. We hebben 4 per egen, dus dat is natuurlijk heel wat. Maar ja, maar die egen kennen net zijn hele volle zin. Wat hij daarvan had, is natuurlijk heel veel jirkes op zijn poten. Wat ervoor zorgde dat er heel veel trilling mee oppakken kan. Dus daarmee viel er eigenlijk alles wat om hem heen gebeurt. Die ken ik net jaren. Die had eigenlijk helemaal niks. Maar hij had dus 2 taspoorten voor. En die zorgde ervoor dat er dus alles om hem heen bevielen kan en beroeken kan. En ik ben pruwen. Dus dat is waarvoor die taspoorten binnen. Ze zijn wel giftig. Ze kennen hun prooi, die bijvoorbeeld een moeske, als ze die bieten, gaan ze er wel voor zwaar dat die dus verlammen. En dat is een beetje de bedoeling daarvan. Maar als ze uurs bieten, zo'n, kan het een beetje vergelijken met een wespenstek. Dat doet eerst natuurlijk hartstikke zeer. En dat begint te bieten en te jokjen. En dan kan het mij vergelijken, een beetje hetzelfde gevoel. Kom op, Aliet. 4. 5. Ik ben voor de 4. 6. 80. 84. 86. Maar we zouden toch haar hoe angstzwit, Aliet? Ja, dat weet ik. Hè? Maar even geduld, hè. We beginnen gewoon bij het begin. Want ja, wat is angstzwit? Uiteindelijk is angstzwit gewoon zwit. Maar ja, wat is zwit? En zwit, dat is hij niet als wetter. Zo is het misschien niet sissen, maar uw lichaam bestaat van meer als de helft uit vocht. Dat zit in die spieren, in die hersens, in die hoed, in die organen. Het zit overal. En het vocht, dat haast nodig om soepel te blijven. Maar dat vocht is ook een temperatuurregelaar. Die lichaam houdt van een beetje warmte. Van zo'n 30 graden om precies te wezen, dat vindt het fijnst. Maar als het nou heel warm is, of nou spanst die enorm in, zoals met push-ups bij gelieks, dan gaat die temperatuur in die lichaam omheen. En wat maakt die lichaam dan van? Precies, die mat die warmte kwijt. Hast je wel eens bang geweest? Echt bang? Oh, het is een cirkelzaag. Nou draaien zo, hè? En ik zoem mijn hoorn er heel dichtbij horen matten. Dan zou ik verschrikkelijk benauwd wezen. Denk die eens in wat dat precies mij die doet. Door viers die zelfs verkrampen. Al die spieren spannen erop. Die hersens jouwen alle signaal. Net want, pas op. En alles in die lichaam is erop aanjagen om te voorkomen dat het helemaal miskeert. Ik steen dus stil, maar mijn lichaam werkt op volle toeren. Correct als met sporten. En het effect is dus echt hetzelfde. Ik word warm. Dus wat doet het lichaam? Just, dat warme vocht maakt eruit. Angstzwit is dus gewoon zwit. En toch is er een verschil. Angstzwit roekt, krijgt wat oors als zwit. Ja, en hoe dat nou precies kan, dat weten we niet. Maar wetenschappers stinken dat in hersenen ervoor zorgen dat het angstzwit een extra stofje mee krijgt. Een angststofje. Of eens, om het nog beter te sissen, een medelijdenstofje.
En dat is heel verstandig van die hersenen. Even fantaseren. Dit jaar is geen cirkelzaag, maar het is een wilde beer. Als ik nog wat op oorstonden steen, dan kan ik nog nadenken wat ik dwars wil. Ik kan keihard voortrennen. Ik kan een stok pakken om mij te slaan. Of ik kan die sterke heid roppen. In elk geval, ik ga nog kansen. Ik zwit er net. En pas als ik zo bang ben dat ik echt niet meer weet wat ik dwam had, dan breekt het zwit me uit. Ja, en als ik echt niet meer weet wat ik dwam had, dan ken ik eens nog maar één ding. Hoop je? Hoop je dat het wildebeest me niet omvalt? Hoop je dat het me spaart? Ja, hoop je dus op medelijden. En dat stofje dat in die angstzwit zit, dat roept tot best. En dat kind de komers vergrutje dat het die spaart. Dus Reinoud, in tijden van groot gevaar is angstzwit die beste vriend en misschien wel die laatste redding. Zo zit het. Dikke doei. Oké, hou dat wel lied. En bedankt, hè. Het medelijdenstofje. Daar heb ik nog nooit van je eten. Medelijden, begrutje. Dat had ik bij de squallen die net wisten dat dit keutels van een guide werden. Maar jongens, kom op. Dat is toch net zo moeilijk? Ik heb weer een nieuwe foto van je. Let op. Maar dit is wel een hele moeilijke. Stuur het antwoord op naar check@omroepfriesland.nl. En waar weet, je hem straks maar de hele klasse op excursie naar het Natuurmuseum in Leeuwen. Maar wat je hem net weet, hè, maar ik wil, is dat er ex-kwallen binnen die op excursie gaan naar check. Liet je maar eens even jaren. Hoho. De prins Constantijnskwallen is op visite. Maar daar moest ze wel wat van. Ze hadden een filmpje maken en daar wilden ze zelf echt wat over vertellen. Maarten en Melle van de Prins Constantijn School merkten dat er veel kinderen gewoon games zoals GTA 5 spelen. Terwijl ze geen 18 zijn. Ze vinden dat niet kloppen en gaan op onderzoek uit. Ze zijn geïnterviewd naar haar mening en zijn naar de Game Mania geweest. En alle GTA's zijn redelijk gewelddadig. En daarom hebben wij GTA 5 als onderwerp of een 18+ game als onderwerp gekozen. Gewoon als jij 12 bent en jij bent bijvoorbeeld verslaafd aan die game, je gaat het zelf nadoen en dat willen ze voorkomen. En ja, dat is ook gewoon niet leuk voor de mensen waar je mee omgaat. Want. Ja, ik heb gewoon een uur computertijd, alleen toen was ik er zo verslaafd aan. Toen kwam hij zo wat elke dag bij mij met zijn laptop, gingen we op Langrod spelen eigenlijk. En dan moest mijn moeder ook gewoon echt zeggen van, jullie moeten nu stoppen. Met GTA 5, dus hij is volgens mij ook echt door een stad gereden. Hebben ze het gewoon geprobeerd na te maken. Ja, dat maakt het veel realistischer. En ja, daardoor raken kinderen er denk ik ook verslaafd aan. Al is het zo'n stomme video, je kunt gewoon niet ophouden mee blijven kijken naar het filmpje, want het is zo leuk. Call of Duty naspelen bijvoorbeeld, mensen proberen dood te schieten. Dat is gewoon echt Black Ops 2, dat is echt een schietgame. Nee, je gaat bedenken wat een game moet zijn, of hij ook, waar we het over hebben, niet gewelddadig moet zijn. Als je dan wint, dan ben je gewoon eigenlijk de rest van de avond blij. Toen kleine kinderen van 7, 8 jaar bij de winkel kwamen om GTA 5 te kopen. En ja, dan kan je wel zeggen van, het is beter dat u hem niet koopt voor uw kind. Want ja, het is wel een gewelddadig spel. Super diermaten en Melle. En verslaafd om gamen. Wat een leuk onderwerp. Ik denk dat wij in check daarna wel eens weer rondkomen. Jongens, let je mee beschen. Kom op. Hey. Zien we hem klasse de bier open? Oké, jongens, kom op. Deze kant op. Yo. Woe. Ja. Dit biedt nog even deze weekend, maar wees net bang. Takom weekend is er weer een splinter naar je check. Houdo! Come on, high five me. Yo.